Hoi, ik ben Maud. En ik ben Marit. En wij gaan vandaag aan mensen vragen, op straat vragen of ze bang zijn voor spinnen. En wat ze van de wolfspin vinden. Let's go! Is of u bang bent voor spinnen? Nee, ik ben niet bang voor spinnen. Heeft u ook wel gehoord over de valse wolfspin? Die Ja, blijkbaar heb niet ik in gehoord. Nederland is. Bent u daar ook niet een beetje bang voor? Nou, misschien een beetje, maar niet echt. Je denkt niet van, oh mijn god, wat een groot beest, hij gaat me aanvallen, ik ga bijna dood. Dat niet? Nee, dat denk ik niet. Nee? Oké, dat was het, dank u wel. Heeft u al gehoord over de valse wolfspin die nu in Nederland is? Ja, vaag. Vaag, maar ik moet eerlijk zeggen, we zijn al 2 weken met vakantie, dus we volgen... Oh, zijn jullie hier op vakantie? Ja, Maar bent u een beetje bang voor spinnen? gewoon huisspinnen niet, dat is eigenlijk het Oh, enige. van die langpoten. Van die langpoten, die vind ik niet zo eng, maar van die heel grote, daar Oh, ja. ben ik niet blij mee. Nee, oké. Bent u bang voor spinnen? Nee, ik heb nooit een keer zo'n grote spin jaren geleden op mijn schouder gehad in een expositie. Echt, Oh, wat voor soort spin was dat? ja, hoe noem je die ook alweer, dat weet ik niet meer precies. Maar dat was zo'n dikke zwarte, Oh, dus u bent niet bang voor spinnen? normaal gezien niet. Dus ook niet voor de valse wolfspin die nu in Nederland is? Ik heb ervan gelezen, maar ik heb hem volgens mij nog niet in mijn tuin gezien. Nee. Heeft u al gehoord van de valse wolfspin? De valse? De valse wolfspin. Nee, niet echt. Nee, bent u bang voor spinnen? Ja. Ja, nou dan denk ik ook wel dat u bang is. Dat is een iets grotere spin dan zo'n langpootspin volgens mij, iets dikker lijf. Ja. En volgens mij bijt hij ook en voelt dat een beetje zo lichtjes als een wespensteek. Leuk. Bent u bang voor spinnen? Nee. Oh. Heeft u van de wolfspin gehoord? Ja. En wat vindt u daarvan? Een mooi beest. Bent u er niet bang van? Nee hoor. Oh. Jullie wel? Nou, ja, wel een beetje. Oké. Bang voor spinnen? Bent u? Bent u bang voor spinnen? Nee. Nee? Het is een nuttig beestje. Dus. Ook niet van die grote, Nee, dikke spinnen? Nee. Nee? Heeft u ook al gehoord over de valse wolfspin? Daar heb ik iets over gehoord. Maar jij weet er iets meer van dan ik. Ja, dat is een spin. Die is volgens mij net zo, ja, die heeft volgens mij ook van die lange poten, ook al 8 poten, iets dikker lijfje. En die kan bijten. En als die bijt, dan voelt dat als een wespensteek. Bent u daar bang voor? Nee, wespen ben ik helemaal niet bang voor. Want het is Nee? ook een nuttig insect. Hè? Bedankt voor het kijken. Ben jij bang voor spinnen? Doei!